Een hele goede avond en welkom bij Museumplein. We hebben vandaag de Early Adapters, een lekker fris gitaarbandje uit Horst en natuurlijk Armand, de Flower Power in levende lijven. For you, my dear, build an ark, build an ark. Het kunstencentrum Venlo en Perron 55 slaan de handen ineen met het popstation. Het popstation is bedoeld om beginnende bands op weg te helpen. Early Adopters uit Horst is al iets langer bezig en is gevraagd als ambassadeur voor het project. De gitaarband fungeert als vraagbaak voor startende muzikanten. En dat is eigenlijk ook wel super tof, want ik denk dat het goed is om jonge bands, of om jonge muzikanten ook goed te stimuleren. En ik denk dat Venlo door ook met de komst van een poppodium, met de popronde en allemaal initiatieven gewoon goed mee bezig is om lekker het popklimaat te voeden. We werken samen met Perron 55. Ook bands die hier geen les hebben, die kunnen terecht bij de popstation voor eventueel het organiseren van optredens, het de vragen van met betrekking tot hoe kom ik aan optredens, hoe kan ik mezelf promoten, dat soort dingen. Eigenlijk houdt het vooral in dat wij door mij laten merken dat we het wel tof vinden dat het gebeurt. En we doen er een optreden voor. We stonden 16 juni in Perron 54 op het Popstation Festival. En dan zien we allemaal workshops en allemaal dingen voor jonge muzikanten om uit te komen checken. Wij doen er een optreden en we doen er ook een soort van seminar. Dan gewoon een beetje uitleggen hoe wij, wat wij eigenlijk nerven het muziek maken allemaal aanpakken voor ons bandje, zeg maar. Ik kan wel vertellen hoe belangrijk het is om voor popmuzikanten zeg maar, begeleiding te krijgen, lessen te krijgen, ondersteund te worden. Maar als een regionale popband dat vertelt, ik denk dat dat iets beter aan kunt bij de jongeren. En wat is de belangrijkste les voor beginnende bandjes? Veel repeteren. Veel slechte liedjes weggooien en realistische doelen stellen. En ook niet teleurgesteld raken als je die doelen niet bereikt, want het gaat echt om de kwaliteit. Alleen als je echt goed ziet, dan komt het op de plaatsen waar je ziet. Dus je moet net de toerambities hebben. Say I'm the average boy, when everyone is so special. I seem to be different. Oh, sorry, do I bother you now? Did I step on your ego? Morgen spreekt architectuurhistoricus Dave Einsbergen over de symboliek in Japanse tuinen in het Museum van Bommel van Dam. Einsbergen is gespecialiseerd in Japanse architectuur. Verder bespeelt Kees Kort de bijzondere shakuhachi, de Japanse bamboefluit. De film Zuiderboeren van Guillaume Dome uit 1984 schetst een beeld van het agrarisch leven in Limburg aan de vooravond van de Tweede Wereldoorlog. Het Limburgse platteland anno 1938 wordt op authentieke en levendige manier in herinnering geroepen door deze film. Heidi Link gaat voor het project Mapping the Landscape naar Hout-Blerik. Ze deed onderzoek naar het vervallen kassengebied daar en presenteert haar bevindingen in een rondleiding komende zondag. Op de tandem naar Marokko, het is oké. Op de tandem naar Marokko, ga je mee. En bij al die Bedouinen, die er samen zitten gienen, gaan we schapenboutjes eten, niet vergeten. Op de tandem naar Marokko, oh wat fijn. Flower Power is een speciale tentoonstelling hier. Als er één iemand is in Nederland die nog diezelfde idealen uitdraagt, dan ben jij het wel, denk ik. Maar wat betekent die tijd voor jou? Ja. Ik weet niet, hoe moet ik dat uitdrukken? Ik zit nog steeds in die tijd, denk ik. Hè? Ik heb het niet meegemaakt. Ja. Dus. Nee, nou, het was te gek. Ja. Ja. Dus echt, iedereen die hield van elkaar.
En is dat nu anders? Iedereen zei tegen elkaar, I am beautiful, and so are you. Is dat niet schoon? Het leven is mooi, we zijn er nog steeds. Het is toch te gek om dit mee te maken. Er zeggen mensen dat ik ben blijven hangen, maar ik heb dat idee niet. Ik bedoel, na al die bewegingen, na de hippiebeweging, zijn een heleboel bewegingen geweest. En die heb ik ook getest. En ja, die zijn door mij te licht bevonden. Ik geloof in love, peace en happiness. En ik geloof dat die dingen de wereld kunnen redden. En andere dingen niet. Er zit er mij ook een shirtje van Wacosta. Hè? Ja. Ja. Ik heb een fleurig shirt en jij fleurig haar. Ja. Ja, dat is een apart verhaal, hè. Ik denk, dan laat ik het maar eens een keer uitgroeien. Dan is dat gelul over die pruik onderaan afgelopen. Want ja, ik verf dat rood, hè, met henna, hè. En ja, nou blijkt, dit blijkt nog meer ophef te maken dan toen ik het gewoon rood verfde, weet je wel. Dan dachten mensen dat het niet je eigen haar was. Nou, ik heb het laatst meegemaakt, ja, dat die zei van, hé, ben je nou haar aan het verven? Ja, dat doe ik al sinds 1977, weet je wel. Nooit geen files meer, alleen geslachtsverkeer. En weet je welke ik ook wel goed vond voor een politieke partij? Kiezen op elkaar. Huh? Je hebt altijd in je contract staan dat de uitbater ook moet zorgen voor een blow. Ja. Wordt beneden de rivieren steeds lastiger met de wietpas? Dat klopt, ja, dat klopt. Ik kreeg nu dus inderdaad vanmiddag nog een telefoontje van, ja, ik heb geen wietpas. Ik zei, ja, dan breng ik zelf wel mee. Hè? Maar het is dus meer dan schandalig natuurlijk, hè. Dat jullie naar Nijmegen moeten we wel een blootje gaan maken. Hè, want ze kunnen dan het kunnen wel hebben tegen het internationaal drugstoerisme. En dat vind ik ook belachelijk, want Europa is Europa. Waarom mogen we die andere Europeanen niet genieten van wat er hier in Nederland gebeurt? Ik ging mijn shit ook kopen in Antwerpen, weet je wel. En er was niemand die zei, jij bent een Hollander, jij kunt er niet kopen, ze nee. Echt niet, gewoon. Dus ja, ik vind echt pure discriminatie. De wietwet in Nederland moet goedgekeurd worden door probleemdrinkers. We don't stand a chance, man. Gewoon. Wij kotsen niet, wij rijden geen mensen dood, wij slaan onze vrouwen niet af. En tegen die mensen moeten wij... Kan niet. Gewoon. Waarom? Dat is tuig. Wij niet. 1 januari gaat het in de rest van het land. En 1 januari gaan de coffeeshops in Antwerpen open. En dan gaan we weer in België kopen, net zoals het vroeger altijd geweest is. Klaar. Als people hebben dan de mijne, ben ik te min. Ben ik te min omdat Japan een grotere kar rijdt dan de mijne. En met deze laatste blow van Armand zijn we weer aan het einde van deze Museumplein. Donderdag staat hier Shalom in het kader van de Week van de Amateurkunst. En anders zijn we dinsdag weer bij Omroep Venlo. Bedankt voor het kijken. Ik ben geen andere stoker, dat is mijn passie niet. Ga vrolijk door het leven, met een blootje nu en dan. En ik zou er wat voor geven, als ik het mocht beleven, dat ik jou omturnen kan.